Jong Utrecht wist tot nu toe 2 keer te winnen. 1 keer in de Galgenwaard en 1 keer hier op Sportpark de Westmaat. Als het de uitploeg is, Almere City voor het eerst gevaarlijk met Javier Vet. Hij spelend vanaf het centrum op het middenveld. Maar de bal gaat over het doel van Tijmen Nijhuis. Almere dat zover is teruggevallen. Maar dat hier met Valpoort de actie heeft. Het schot is er, maar de redding even weer van Nijhuis. Valpoort probeert het. De man die tot nu toe ook moeilijk aan scoren toekomt. Slechts 7 tot nu toe. Utrecht dan. Met de aanvallende actie van Silasso. Silasso met Kees van Buren voor hem. En probeert het dan in de korte hoek. Maar daar ligt ook doelman Giel Kramer. Robin Pronk. Bivakkerend in de onderste regionen van de Jupiler League. En dat wil Utrecht eigenlijk niet. Patinama met de voorzet. Dan bij de tweede paal. Zo, die legt hem nog klaar. En die stikt hem dan wel uitstekend binnen. Na een half uur spelen, Jong FC Utrecht op 1-0. Silasso, de voorzet van Patinama. En zo heeft dan nog de tijd om hem klaar te leggen. Waar is Owusu, zou je zeggen. Dan Almere. Zoekt naar de voorwaartse. Dit is Van der Water. Die het uitstekend deed in het jonge team van Almere. En dus gepromoveerd is. Naar de hoofdmacht waar Valpoort een enorme kans om zeep helpt. Owusu. Owusu namens Almere. Valpoort. Valpoort nog altijd met rechts. En dan het hobbelballetje in de korte hoek. Waar Nijhuis niet bij kan. En dus Almere weer op gelijke hoogte met Jong FC Utrecht. Goeie paas van Owusu. En dan lijkt hij onderweg nog te worden aangeraakt. Maar dat is niet het geval. En dus heeft Nijhuis het nakijken. En staat het weer gelijk op de Westmaat in Spakenburg. Van der Water. Van der Water niet. Misschien nu de herkansing. Van der Water combinatie met Valpoort. Oh, dat is mooi gedaan. Van der Water. Sylvester van der Water. Heideman met het schot en de redding van Nijhuis. Tweede helft met Silasso namens Utrecht. Venema, en Venema moet je zo'n kans niet geven. Want dan scoort hij. Dan is hij koelbloedig. En daarom is het een van de favorieten van de Utrecht-fans. Die hem graag in het eerste elftal zien. Nicky Venema. Nog een aaien nu hoor. Maar scoort de 2-1 voor Jong Utrecht. Javier Vet dan. Valpoort. Heeft El Yacoubi voor hem. Arsenio Valpoort. Daar is de voorzet van de Water. En dan is het Walian die scoort. Ezra Walian. Na een uur spelen. Hij weer met de gelijkmaker. Maar vooral het overzicht van de Water is prachtig. Kijk maar. Hier legt hij hem terug. En dan is het Walian die kan binnentikken in een leeg doel. Omdat Nijhuis daar niet is. Balbezit dan weer voor de nieuwe man van der Heijden die gekomen is. Owusu. Owusu probeert het zelf. Owusu, verre hoek. Scheelt helemaal niet zoveel hoor. Leroy Owusu. De linkervleugelaanvaller. En een van de lievelingen van het Almeerse publiek. Daar gaat hij weer. Owusu op avontuur. En weer het proberen. Op de handen van Nijhuis. En dan bijna van de Water. Die zijn goede wedstrijd met een doelpunt wil bekronen. Van Buren. Kees van Buren die lang nog bij FC Utrecht zelf speelde. Weer balbezit voor de Almeerders. Die sterker en sterker worden in die slotfase. Daar is de voorzet. En daar is het Valpoort die scoort. Salasiba leidt hem in. En Valpoort scoort dan ook zijn 2e van de avond. Zijn 9e van deze competitie. En Nijhuis weer verslagen. Almere City op 2-3. En Almere City neemt daar ook nog geen genoegen mee. Nu Van der Heijden. Makkelijk. Daar een schitterend stiftje van de invaller McDonald. Die kwam voor Van der Water. En dat maakt hij uitstekend af. Hij kijkt, hij ziet Nijhuis komen en dit is een heerlijk stiftje. En betekent de eindstand van 4-2 in het voordeel van Almere tegen Jong Utrecht.